Dit binnen ze, de najongenwezen, maar voorop Simon Term en efter hem Younes Namli, een middenvelder uit de Deense eerste divisie. Een speler waarbij fluisteren wordt dat hij Deli Singra een opvolger had. In my past earlier club, I played much as a playmaker, technical, left-footed. Yeah, so I like to get in the box and also get the ball a lot. So. Goal scorer, maybe they can use it. Yeah, goal scorer, assist maker, something like that. So, yeah. Because when we hear your name, Younes Namli, we don't think it's a Danish name. No. What are your roots? It's because I have Moroccan roots. My parents are from Morocco, so that's why. Yeah, so you could also play maybe for Morocco. Yeah, I can. You know Asaidi. Yeah, yeah, I know. Yeah. Dit is Simon Terren. Tweevoudig Zweeds international, spelen in december nog Champions League met Malmö en is correct hersteld van een brutse ankel. I'm a quite good passing player with a quite good speed, I think, and pace, so I hope I can be better on a lot of things here. Maybe scoring some more goals. Yeah, you're a goal scorer. Maybe I was when I was younger, but haven't been so much goals at the last couple of seasons. I scored like 10 or 12 goals in 3 seasons. So but I hope it will be better. Maar de komst van Namli en Terren is Heerenveen deze transferperiode waarschijnlijk nog net klaar. Zo wordt de naam Ruben Schaken neemt. Ga je hem al contact met Ruben Schaken? Niet met hem, maar er zijn wel in contacten met Feyenoord geweest om te kijken wat de voorwaarden zijn om hem eventueel te kunnen huren voor een half jaar. Nou goed, dat loopt. We kijken of wij dat wenselijk vinden en of de trainers dat ook vinden en dan uiteindelijk nemen we wel een beslissing.